En je wil de beste service. Wanneer je een klacht hebt over een product, je wasmachine bijvoorbeeld, en je wilt het bedrijf daarop aanspreken dat dat voor jou heeft verkocht, dan wil je dat er direct de telefoon wordt opgenomen en dat de volgende dag er een monteur staat om je wasmachine te maken. Je wil dus goede service. Dus bedrijven die moeten erop sturen, zeg maar in economische termen, dat ze voldoen aan de voorkeur van consumenten. En concurrentie onderling bewerkstelligt dat. Maar het heeft niet alleen maar voordelen voor consumenten. Het heeft ook voordelen voor de bedrijven zelf. De minister zei het al, een level playing field. Dat betekent een gelijk speelveld, gelijke condities waaronder bedrijven met elkaar de concurrentie kunnen aangaan. En dat is heel belangrijk, want dat betekent dat je niet meer, zoals nu misschien mag, maar straks niet meer, belemmeringen mag opwerpen om nieuwe toetreders het leven moeilijk te maken. De zittende bedrijven die mogen niet meer nieuwe toetreders weren, zeg maar. Startende, innovatieve, kansrijke jongeren met goede ideeën voor nieuwe bedrijven, die krijgen daardoor optimale kansen. Als dat zo is, dat betekent dan tevens dat er een beter investeringsklimaat gaat ontstaan. Als bedrijven, als investeerders zien dat er betere kansen zijn om geïnvesteerd vermogen met rendement terug te verdienen, dan gaat dat kapitaal aantrekken, zowel binnenlands kapitaal als buitenlands kapitaal. Maar ook als je als bedrijf voortdurend moet voldoen aan de voorkeuren van consumenten en je weet producten en diensten te maken die door hun echt belangrijk gevonden worden, dan neemt je concurrentiekracht toe. Dus dat betekent dat je weerbaarder bent voor buitenlandse toetreders die de nationale markt willen overnemen. Nee, dan heb je een goede kans dat je die buitenlandse concurrentie het hoofd kan bieden. Dus het is erg goed ook voor de lokale bedrijven. En tenslotte, wanneer je op de lokale markt heel goed bent, goede producten, lage prijs, goede kwaliteit, dan is je exportpositie automatisch beter. Want die producten die goed zijn en kwalitatief hoogwaardig, die willen ze in het buitenland ook. Dus je export wordt beter waarmee dus de buitenlandse valuta hier naartoe komen. Met andere woorden, eerlijkere kansen en betere kansen voor bedrijven. Met als gevolg dat ze ook hun omzet kunnen vergroten meer naar de regio en het buitenland.